Vastelovend is hoos in het land, maar de hoege hieren van de L1 Vastelovensverein kregen er nog steeds geen genoeg van. Ze weten van toeten nog blozen. Het is niet voor niks dat ze door stad en land krozen. In het prachtige Heuvelland stonden waterratten uit Sint-Kloor om die twee eens beet te spijkeren. Een bleuende carnavalsvereniging, ook al waren er wel een zware tier. Maar ze gaan de rood van L11 niet verzwiegen dat een waterrat niet kapot is te krijgen. Oh. Ik weet het niet hoe jij, maar ik ruik je. Wat is dat? Dat is een jasje met die varkens. Nee, dat had uitgehangen. Nee, Ruud, dat is de geul, jongen. Geul. We zijn hier in Shin op geul. Geen op geul. Met vuil geveul en glazen die geul. spul. Het is wel een beetje keul. Ja, dat ruikt Kom van wel binnen, een beetje Vastelovenscafé heel is open bij de waterratten. De prins! Oh, in de rits, we zien de president. Ja, maak plaatje, dat zullen ze niet. Het is onze prins, het is onze prins, het is onze nieuwe prins. Carnaval, we kunnen draaien op de champagne. Ik hoor de stieken of ik met de dansen ken. Ik zie geen veren, dit is net de president geloof ik. Nee, inderdaad. Oud-prins. Oud-prins. Ralf Soeren. 2018. Ja. Luister, vind ik het leuk om heen te zien, maar we komen eigenlijk gewoon kennis ophalen en we willen hulp van u. We zijn bezig met een motto. Wat is het van u van dit jaar? Ja, we hebben niet echt een motto dit jaar. Dat is handig, daar kan er met ons mee denken. Dat is wel fijn. Luister, we gaan 2 zinnen en het idee is dat er hier een beetje op rijm of zo, een beetje creatief op zijn zin op Gules afmaakt. Gaat dat lukken? Ja, dat kan wel goed. Ja. Vergeten. Lever met een waterrat in bad, dan smiddags al een lege krat. En dan? Moest hem afmaken. Lukt dat in een minuut of 21, 22? Ja, dat lukt wel, ja. Oké. Kan me goed bedenken. Succes dan. Is toen aan de prins halen? Ja, de hoegheid is er nog net, hè? ook de halen, Dan moet ik nog klimmen, dat is ja, net voor de ja, duur. nog klimmen, Ja, ik moet nog klimmen. Oh, ja. Nog klimmen, hartstikke idee. Ja, het is eigenlijk een ganz klein beetje vreemd, want dit is niet Shin op Geul, dit is klimmen. En dat is net een kilometer of 2,5, 4 op. Maar hij woont de hoegheid van de waterratten. En we gaan eens even kijken of er is. En dat is sowieso een super bijzonder beroep. Ik denk begonnen als hobby, maar dat weet je niet zeker. Hoogheid. Goedenavond. Ruud Kleine van de Rood van L11, ik ben de president. En du bist de hoogheid van? Van Shin op Geul ben ik de hoogheid. Maar dat is daarachter. Dat is daarachter, ja, maar we zijn vandaag in klimmen. Ja, waarom ben jij in godsnaam gewonnen? Want dat willen ze nu wel even weten. Dat is de liefde, hè? Ik Ja? wist dat. Dan moet Dus zich geen melden. dan moet ik me geen melden, dus Ja. we zijn maar hier gewonnen met de vrouw. Ja. En we zijn hier helemaal gelukkig, dus prima. Hoi, ik ben Ruud, president van de Rood van L11. En du bent prinses, dat zie ik al, hè? Is dat verplicht? Als heer dan prins bent, is zo automatisch prinses? Het is niet verplicht, maar ze hebben het wel gevraagd of ik het zou willen worden. En du dacht, doen. Ik denk, dan doe ik toch meteen een met en we doen het met z'n tweeën. Is dit allemaal van de voetbalpleitjes betaald? Want toen hadden ze echt van die hobby die werk gemaakt, hè? Gedeeltelijk. In de avonduurtjes besteed ik heel veel tijd aan de voetbalpleitjes, ja. Wat wordt dan die eerste jaargang dat ze zelf best gaan sparen voor u? Voor mij worden het 2004. Oké. Dus dat is nog redelijk eigenlijk recent, of Ja. recent, is een jaar of 15 jaar geleden, dus toen was ik 17 jaar. Ja. Ja. Maar inmiddels zijn de supermarkten en zo erbij gekomen. Dat was natuurlijk vroeger net, hoor. Nee, vroeger worden echt heel weinig te krijgen. Het wordt eigenlijk online grotendeels. Of heel beperkt bij de supermarkten lokaal, maar dat Ja. worden losse plaatjes. Kijk, als ik als grote verzamelaar wil heel veel dozen in één keer hebben, ja, dat wordt in Nederland toen nog Nee. niet verkrijgbaar. Nee. Dus eind jaren 80 zelf hou ik 7 keer 11 Baren Beltman, dubbel, let ze wel. Is het zo dat ze van bepaalde spelers er maar een paar maken en voor anderen ganz erg veel om die vraag een beetje aan te wakkeren? Nini, de leverancier, zijn eigenlijk immer per maken van elk plaatje evenveel stickers. Als ze eigenlijk een lelijke speler, als ik nu zo, dat was echt lelijk. Ja, kijk, ik heb immer gewoon die kaarten bij me. Ja, gewoon. Kijk, ja, dat snap ik. ik bewaar me gewoon al die kaarten Ja. eigenlijk, ja. Dus ik heb immer de lelijkste bij me. Ja, best dat, hoor. Kijk, dit is in 2006, nu hoeveel lente is dat? Zo, Zo wil ze eigenlijk nooit op een plaatje staan. ongelooflijk. De foto liet je heel dik. Ja. Kijk, dan En tegenwoordig... knap, moet ik dat aan de prinses vragen wie de knapste is? Of, Nou ja, ik denk dat ze dat zelf Ja? wel... is dat hem? Dat de knap zijn? Ja, dat is wel een van de knapste. De knap zijn een van de rijkste dingen, Cristiano Ronaldo. Ja. Is het dan meteen, is het dan ook
Nee, dat is al net duur, zie je, want dat gaat al Nee, zo lang met. nee. Dat is eigenlijk de stickers, die zijn eigenlijk nog redelijk betaalbaar. Ja. Tot de laatste 20 jaar. Ja. Eigenlijk de spelkaarten, de trainingcards, komt ze eigenlijk bij deze. Ja? En dan zijn echt handgeschreven handtekeningenkaarten Wauw. van de wereldspelen. En dit is bijvoorbeeld van Ronaldo. Hij had deze zelf Hij ondertekend. heeft er zelf ondertekend. Ja. En dus dit is wel iets waard. Dus ze kennen voor, zeg maar, vanavond goed van 4 in het café. Door kind van goed staat voor willen. Oké, zou we gehoord? Ja, prima. Kom op, gewoon. Prinses, kom met. Mag ik je 1 keer aan de hand pakken? Ja, dat vind ik toch zo leuk. Dankjewel. Vieren carnaval, vieren carnaval, vieren carnaval. Ja, de waterratten vieren carnaval. Op de straat, in cafés, overal. We pakken ons bijeen en vieren carnaval. Gatjen is op het been, iedereen is op het bal. Veel dansen en verspringen, genoten en morgen van hossen en van zingen, we de waterrat niet meer. Ja! Waterratten vieren carnaval, vieren carnaval, vieren carnaval. Ja, de waterratten vieren carnaval, op de straat, in cafés en overal. Waterratten vieren carnaval, vieren carnaval, vieren carnaval. Ja, de waterratten vieren carnaval, op de straat, in café en overal. Ja, toch even mijn lichaam sterken bij mijn ambtsgenoot uit Shin op Geul. Dat is Dave Pasmans, president van de Waterratten. Fijn dat we hem mogen zien. Ja, chic. Vind ik het super eer dat er hier zit. Nou, we zijn nu 6 dagen onderweg en het is me gedeund zo'n vastelovensvereniging, ze net? Nou, ik vul wel met. We beginnen de 11 van de 11e en we zitten er gaan zijn nu, dus nee, vind ik niet uit. Nee. Maar dit is een kleeddorpje. Je kent gidderen die hij woont. Dat betekent toch ook dat ze zich aan een hoop maar ophouden. Dan kan ze eigenlijk geen uverslag. Gekker in de mot evenveel aandacht krijgen. Dat lijkt me net niks. Dat is niet makkelijk, nee, want als ze ergens gaat weinig komen, ze krijgen ze direct te horen. Maar we proberen daar, we houden schema's bij. En dat is toch geen grapje, we proberen dat echt serieus bij te houden. Dat had ze een idee wieveel activiteiten dat er dan had zo in een seizoen? Nou, ik heb ze toevallig geteld. Nou, we gaan wel richting de 50, 60 activiteiten vanaf de 11 van de 11e. Met uitdrukken, recepties, proclamaties. Ja, elk weekend 2-3 keer op pad. Dat is ook ongeveer een parttime baan. Hè? Het is een baan, ja. Dus Maar dan vul je wat geld in Shin op Geul voor deze nou. ja, goed, gewoon veel bijbeunen, hè. Dan kan ze het ook bekostigen. Hè. Dus, Hey, als hier nou ergens aankomt, want ja, met al die activiteiten kunst bij Anger Vereins, wie weten ze van, ja, doorkomen de waterratten. Dit is Shin op Geul, ze zijn binnen de jongens. nou, dat zou ze misschien vanavond niet zeggen. Of ja, de uitzending moet het uitwezen, maar we zijn altijd netjes gerak gekleed. Er zal dus zelden zijn met een steek, schijf of een rag of immer netjes, schön gepoetst, strak in het pak. Gewoon discipline schuiven, heel hoog in het vaandel staan. Best ze dat niet, of zijn voor op een avond dat en een schadé in het glas gekeken, dan kan het wel eens zijn dat ze in de taxibus naar hem is gezet. Oké, dan mag ze er of gewoon net afmaken. En dan bij deze op kantoor komen. Ja, goed, en de dag daarna dan komt de president er nog toe en dan worden ze even hartig met je gekald. En een keer kan dat gebeuren. Ja, goed, en als het vaker gebeurt, ja, dan zou het wel eens kunnen zijn dat ze... Ja, dat we zeggen van jong, ga maar bij de caféclub of gaal gaat, maar niet bij ons. Maar biljarten. Ga maar biljart of tafelvoetbal of zo gaat. Wie is er eens 3 jaar die al bij deze op kantoor zijn moeten komen? Dan ben ik toch benieuwd met die verkerszuimte. Ja, nee, dat durven we nog de uitzendingen mee, want dan heb ik ze zondag niet erbij. Ja, dus, Maar dus lang verhaal kort. Protocol en door deze ze de gaten horen als ze nu uit de deur boven de stad komen. Nou ja, goed, ik hoor gewoon heel, als we hier komen, water, dat stond voor eigenlijk bekend. Dat we immer netjes gerak en ja, de kleier, het moet gewoon allemaal goed zitten. Medailles, steken netjes, raak op de kop, geen flauwekul met steekschijf of nee. Gewoon discipline en verhogend verhandeld staan. En over vaandel gesproken, prachtige verenigingsvlag. Die is ook echt speciaal op bestelling ontworpen. En Bart is bij de ontwerper, want dit deed veel meer. Ja, Ruud, we moeten een van die billige medailles van AliExpress. Maar hier in Shin op Geul, bij de Waterratten, hebben ze gewoon de kunstenmaker en hebben ontwerpmedailles. Ik ben hier bij Cilinder. Gaan we even kijken wie dat geeft. Binnen.
Ja, Seth Willems. Ja, dat is hem. De kunstenmaker zelf. Ja. En wie gaat dat dan, zo'n medaille maken? Wat zeggen ze dan tegen u? Ja, ze komen bij me. Ik kreeg een opdracht van de commissie, ja. Dus En die vertellen, dit is de prins, dat moet Nee, een voetbalbier. En, ik kies, het moet een medaille weer, het moet een ellipsvorm worden. Het moest, de rad moest erop, er moet een kroon erop. Schutterie. En dan moet de voetbal erop, uiteraard de voetbalclub. Ja. Wie lang maak je die al, die medailles voor de waterratten? Ja, kijk eens wat die ligt. Ik denk wel ongeveer een 30 jaar. En uiteindelijk, wie wordt er dan? Die likker geloof je, of niet? Ja, dat likker, ja. Dat is. Kijk. En je doet nog meer geschilderd, van alles, of niet? Ja. Wat maak je nog meer? Ik maak ook schilderijen in de omgeving. En ook op moeren, om je dat te op vertellen? de moeren ook, ja. Hoe kan je dat zien? Dat is een overkant. Dat verkiek ik. Ja, kom. Ja, hier heb ik nog iets verder opgenomen. Zo. Oh, dat is geweldig. Het ganse dorp zit erop, geloof ik. Wat Ja, zien we? ja, De geul zie ik. Ja, de 3 beeldjes, totaal. De Soesberg achterop, dat is heel belangrijk. Dat En is, de schutterie, hè? En de schutterie, En de uiteraard. kluis zie je De daar kluis boven. zit er bovenin. Geweldig. Voor een kasteeltje lopen. Hoe lang zit je er mee bezig geweest? Daar ben ik een maand bezig met geweest, ja. Zeg maar even terug naar die medailles, hè? Ja. Wat kost me dat nu als ik een eigen medaille wil volgend jaar? Ja, het kost een glas weer. 1 glas bier? Een glas Of weer. 2? Ja, 2 is blijft eigenlijk. Dat is stolig afgesproken. Dat is stolig het Jij hebt de hand erop dan? Ja. Ruud, 2 glazen bier en een eigen fijne medaille voor. Ja. Geweldig. Zeg Willem. Ja, dat dreigt nog een goedkoop jaar te worden. Gewoon een orde ontworpen voor 2 beer. En vooral ook een gratis scepter. En die hand van nu nodig voor de scepter vette quizmuziekje alsjeblieft ook uit. Ja, zeker, want het gaat als volgt. Wie de scepter van de prins had, de wint de vaatbeer. Don 4 in een spelke. Het gaat 1 minuut 11 duren. Dat is de scepter alvast goed zo. Kies een vraag van mij. Antwoord goed, mag ze hem vasthouden. Antwoord fout, geeft de deur naar de buurman. En ze gaan voor wier. En wie hem dan nog 1 minuut 11 had, de wint de vaatbeer. Zo simpel is het. Best er veerdig vuur. Is de klok en de bel veerdig? Ja, dat klinkt hartstikke goed. Hij komt de vraag, wie heeft er nieuwe slager van de Shinse oud-prinsen? Dat doet het te lang fout geantwoord. Trosselos wordt het goede antwoord. Ja, dan ben ik bij dich. Zin in? Ja, tuurlijk. Wie begint er carnavalzondag in Shin traditioneel? Met een ontbijt. Fout dialectmis wordt het goede antwoord. Kom verduid naar de volgende. Ja, dat gaat nergens over. De president, ik verwacht een hond nu, hè. Wie stiel is het stielse stuk Keutenberg? 22%. 2 keer 11 is goed geantwoord. Perfect. Ja, applaus. Wie oud is geprins eigenlijk? 32. Is fout. 3 keer 11 is het goede antwoord. Dat moest een burg geven. Kom maar heen naar de overkant met de scepter. Daar. Ja, want ik kom nu bij je. Oei, nu is het spannend. Wie heet je de prinsenpap en de prinsenmam eigenlijk in Shen? Van Oers. En de vuurnamen? Miranda en Paul. Dat is goed geantwoord. Bij welke vastelovensverein zit een prins eigenlijk? Van Klummen, maar ik weet even niet wie zij is. Is niet goed geantwoord. Het wordt die ganse familie doognedig. Komt terug naar dich. Oh, geeft het een dame weer. Op welke berg ligt de kluis? Hij heeft kort bij je staan. Ja, dat is waar. Dat is goed geantwoord. Applaus, ja zeker. Weer worden 2 prinsen gelegen eigenlijk, prins? Wacht even, hè. Ralf. Dat is goed geantwoord, net op die en de bel. En het vaart. Oh, ver huppes in drin, hup geer dat al. Verbringen steun mee. Vulgeren is lekker bij je, of niet? Ja, dat klinkt zo lekker. Voor maken spas en ook muziek. Ja, hij vaart weer. Wat goed. Verzund en Shin vuur de tradities. En ja, die prinsenproclamatie, dat is echt wel een dingetje. We kennen 4 als vereniging nog een hoop van lieren. Let maar op. Ik ben Roel Verweers, oud-prins van 2019 en hier uit Shin op Geul van CV De Waterratten. Jazeker. En ik woon eigenlijk het ganse leven al hier in Shin op Geul. Kom dan als blauw en zuur grond, hoe vast en loven is ons stom, daar ben ik geboren. Ieder dorp had zijn eigen traditie. En hier, ja, hoe gaat dat? Om een mergelblok weer neergezet. Een mergel uit ons dorp. En uit de omgeving in de Valkenberg natuurlijk, in Shin op Geul. En daar werd op neergezet met de knieën. En dat kriest ze, een eeltje, uit de beurt, een lekkernij.
Drink hem eens lekker leeg om even rustig te werden door die volgende proeven te kunnen bestoren. Jep, hey! Even met een applaus. En een lekker boterham, of ik zeg een lekkere boterham met stinkjes, mijn voorgangers. En die wat dadelijk komt, de kind om uit te met hebben. Ik vond het lekker. Loopt het niet smaken, joh? De weet natuurlijk nooit, de eerste hap wat ze gaat nemen, de weet natuurlijk nooit wat gaat komen. Want ze bezeiken die goed zo steeds. Dus of het echt stinkjes is, dat weet ze niet. De Ruiksenstraan, de Preuzenstraan. En ongelukkig echt zo'n lekkere rommedoe. En ja, heerlijk. Ja, ik vind hem heerlijk. Ja, met ja man, hop. We gaan het goed. Laat het niet smaken, joh. Hop. En dan krijg je daar halve liter bier. En dan een keer leeg drinken. Het lukt me niet. Hoe komt dat vandaan? Ja, dat vind ik eigenlijk een heel goede vraag. Ik zou het eigenlijk niet weten. Ik denk dat dat begonnen is met onze eerste prins Piet. En toen toch het verzonnen is, wie kent ze zo eens oud prins horen? Wie kent ze ja, eigenlijk dat geweldige jaar wat hij has gehad om dat af te sleten. Het is eigenlijk een soort ontgroening, hè. Du wilt bij de oud-prinsen of bij de rood komen. Dus wat deed ze dan? Ja, dan moesten die ganse rituelen afgenomen. Ik denk dat dat daar vandaan komt. Ik ben het fotograferen, de zus hem eruit springen. De zus het eigenlijk nog niet ganz goed. Want ik moet eigenlijk de camera wegpakken en ik pak hem weg en ik denk... Ja! Geweldig! Ja! Ja, die proclamatie, dat is een geweldig event. En met stinkjes en alles. Maar een van de allereerste events is toch die waterrad op de Gulfusje, of niet? Ja, dat klopt, inderdaad, ja. En dat heeft alles te maken met het feit dat de eerste carnavalsvereniging de Waterratten verscheen. Die gingen in 1964 ter ziele. Wordt de penningmeester er van tussen? Nee, maar wel de rat. De rat wil weg, de rat wil weg. De rat wil weg, ja. En God, er is naast zich nog gezocht geworden. Ja. En toen bleek dat die begraven was geworden. Door wij. Er waren een aantal carnavalisten. Ja, in Shin ging op een gegeven moment die vereniging ter ziele. En die hebben toen een begrafenisstoet georganiseerd. Die rat begraven. En toen de Waterratten heropgericht worden in 1980, moest die rat natuurlijk uitgegraven worden. Met weer wordt zo slecht. Het regende wie een zou. Ja. En ja, toen is dat gebeurd. We hebben die rat toen in een kist gelegd. We zijn naar het gemeenschapshuis gegaan. Er wordt de officiële opening, de installatie van de nieuwe Raad van 11. En toen is die rat uit die kist gehaald geworden, symbolisch. Ja, dus, en dat bloed je nog immer. Dat is het begin van de vasteloving. Nee. Oh ja, Nee, die rat die hebben we nooit met druk in het graaf gelegd. Want hoe wordt die her dan? Wat hebben die de geulige gesodemieterd. Oh, die weg met haar. Ja. Die stonk naar stinky. Inderdaad. En het jaar erop hebben we ze weer eruit gehaald. Ja. En telkens bij het sleten van het carnaval, dus op carnavalsdienstige stad, wordt die rat de geul in gegooid. Ja. En ter 11e erop wordt ze weer eruit gehaald. Maar ze is ook een cycloot, heb ik gehoord. En juist bij de scepter van mij afgelopen, weet ik niet meer. Dat is een verhaal apart. Dat heeft de bejaardensoos gedaan. Nee, ja. Criminele bejaarden. We houden die rat nog niet en wel uit die kist, dus bij die opening wat ik vertelde in 1980. Ja. En de bejaardensoos, ja, die houden die geklauwd. Dat waren de begeleiders van de bejaardensoos van Shin op Geul. Die mochten eens even een boete en die dachten van doen eens. En die mochten eens aan die rat ruiken en weet ik wat. Maar ze waren weg. En toen hebben we pamfletten opgehangen in het dorp. Waterrad gezocht tegen beloning. Daar werd weer dat geit, de pers erbij. En op een gegeven moment kwam een brief bij de voorzitter terecht. Ja, dat we ze kosten terugkrijgen, maar dan moesten we wel een groot aantal vlaais naar de bejaardensoos brengen. Op ter dienstig voor carnaval. Dus geen vaatbeer, maar vlaai moesten ze hebben. En dat is al 40 jaar zo. We hebben toen een contract moeten ondertekenen. En elk jaar moeten we naar de bejaardensoos vlazen brengen en dan al 40 jaar achterrijden. Dat kost een kapitaal. Zwaar criminelen, die bejaarden. Ongelooflijk. Dames en heren, mogen een applaus voor Piet Bissops. Wat een leuk verhaal. Dat is het Schwanze, wat de heen met nemen is.
op bugel, saxofoon of een gitaar. Du bist van Shin, als de best bij de schutterie. Luchtige weer door de netjes in de rie. Du bist van Shin, als de best bij mannenkoor. Zingt ze de kerk met de lui en dat bestoor. Du bist van Shin, als de best bij de voetbalclub. Met als twee gulden max de golen tegen sub. Kids toen begint vertellen, wanneer ben ik van Shin. Kids toen begint zoet lekker, of ik een waterrad ben. Wat moet met mij gebeuren, dat vraag ik me tekst af. Wie Shin te mogen horen, vertel me dat al af. Wanneer ben ik van Shin, of ik een waterrad ben. Du bist van Shin, als de best bij de fanfare. Du speelt op bugel, saxofoon of een gitaar. Du bist van Shin, als de best bij de schutterie. Lustige weer door de netjes in de rie. Du bist van Shin, als de best bij mannenkoor. Zingt in de kerk veel de lui en dat bestoor. Du bist van Shin, als de best bij de voetbalclub. Met als twee gulden max de golen tegen ze. Dat is het schoonste, dat is het schoonste, dat is het schoonste wat er in het leven is. Ja, wat leuk, een gitaar bij de fanfare. Ik had het nog nooit gezien, maar dat kent ze met de Vastelovend alle nooit tegengekomen. En dit soort creatieve teksten natuurlijk ook in de top 1111 te lezen. Die durgdendert richting de Vastelovend. Morgen om nu genoeg begint ze met een liedje uit Kerkro, door Jetenslager. En Riel Linsen had het ganse verhaal. Ja, dat jullie vandaag, voor jullie het even de oude tijd terughalen. En dan? Dat is het nog niet. Je lekker, ja? Lekker, ja. Eten van de Jetenberg. Ja, dat ziet je ook, Zo. Het zit nog erin, dat kan nog trouwens komen. Hey, de nummer. 3. Dokken, tada, dokken, tada. Nee. Het met de jeten van de Jetenberg. Doet die nog een moment? Doet die nog een moment? Een jeetje met de jeten van de Jetenberg. Ze doen nog een moment. Ze doen nog een moment. Jeten, dat zijn, ja, de Hollanders zeggen geit, wa? Geiten. Geiten. En het is zo, chèvrement. Wenn ze dat eens overzetten, dan kunnen ze aan Geitenberghuis. En dan vroegen we daar af. Wie jeet het met die jeten? Van de Jetenberg. Dat wordt wat voor Ja, en wie doet jeten? Nee! Ze doen nog een moment. Ze doen nog een moment. You know. Du hadst met de woord was er man. En je weet met hadden een berg. Wa? Ja, en we hadden de zomer afgevraagd. Waar zijn die eten? Wa? En die hebben van niet gewonnen. En daarom zei ik, ja, waarom heet dat Geitenberg? Wie jeten met de jeten van de Jetenberg? Doet die nog een moment? Doet die nog een moment? En wenn dat iemand erin zit, dat liedje, dat liet ze niet meer los. En dan is zelf nog geloven dat die jeten op de Jetenberg stond. En dat is niet zo. Is er niet ook de kracht van dit nummer, hè? De eenvoud? Jazeker. Du moet van nu proberen te maken, wa? Dat is vastelovend. Het zijn de einfache dingen in het leven, waar ze dus de meeste spaas met krijgt. Daar ze jong duren. Ziet zingen en wie zich in alle nieuwe vernieuwing. Ja, dat hangt voor nu. Als je door, kom, los even zingen. Wie jeet met de Jeten van de Jetenberg. Doet die nog een moment? mee. Jotje, jongen, dat je klapt. Ja, morgen om nu genoeg, dus keer gewoon de top 1111. Loesteren is verplicht, de president had gesproken. En nu gaat het naar de oud-prinsengalf. Ja, dit is het moment, hè? Ja, hier heb ik heel lang voor geoefend. Wel lastig, hè? Ja, heel erg lastig. Het motto wordt afgemaakt, vrouwen dus bedacht. Lever in bad met een waterrad, dan smiddags al een lege krat. Ja, en hoe is het? Zolang ik ze niet heb leeg gehad,
Dan heb ik morgen vroeg geen ruzie met mijn schat. Oh, weer een antwoord. Goed, hè? Super, super. Hoogheid, ja, we moeten echt weer. We hadden nog in te gaan, maar dat is steeds gefährlich, hè? Ik heb een medaille. Oh, joh. Oh, dus doe de patja. Dank je, Fred. Dank je. Salut. Hoppa. Dankjewel, man. Dankjewel. Kijk, dus hem ook maar op. Hoogheid. Oh, daar is de prins. Het vrieskeer. Hoogheid, kom. Voor terug. Ja, daar is de prins. Ja, nou, man. Gewoon eens kijken of ik met hem dans. Ja! Hoi! Het geeft leuk, hè? Oh, mijn god, Echt ik ben super. kapot. Hey, ik ben wel trots op dich. Hey, Want ziek, hè? ja, 2 glazen bier voor ontwerpje, dat is beleid, hè? Waanzin. Twee bonnen en dan heb ze voor een eigen penning. En we moeten nog het Bedankt. opgraven, wel. Dat is wel een goede Of traditie. het weggooien. Ja, dat moet het gebeuren. En opletten met bejaarden. Bejaarden, die kosten geld, hè? Heerlijk. Zo, jongen. Hey, morgen, Hunsel. Marleentje. Ja, is zo dat de traditie van Hunsel zie je Marleen. Dat kan zo maar. Oh, zeg. Ja, langs de geul, verwacht op de zeg. veerboot. Dan ga van heen. Sloop lekker. Ja, de maat, ratten.